Hey jongens, even een snelle video. Ik ging net verder naar redden, we door even een snel niet. Ik ga werks bij de Kain West. We hadden het volgende, 2 packs World Superstars. Gewoon omdat ik zo leuk vind wie in het zit jongen. Ik ga 2 promo's meenemen, 2 Amazon's Baby Tiger. Die ga ik krijgen op een punt op mijn kaart. Die misschien op een video net, misschien hadden al een oren rarity en oren kleur van lettering. Want dat ben ik de boxen die kocht. Ik Legendary Duel Season 2 boxen kocht. Daar heb ik 2 van kocht. Heb ik net al te volle van jong in ieder geval. Er zit net heel vol in, er zit wat treinspul in, wat blue eye stuff. Ik ging van de door nog vast hier maken en toen kwam ik erachter dat voor de promo kreeg te zien. Dus de promo bij die box weer Bingo Machine Go van me van de betere promo's. En er zit een dice bij, ik wil graag een Six Sided dice. Dit is, je zult misschien krijgen net, maar een Amazon's Baby Tiger dice. Ik vond hem heel erg leuk. Ik ga 2 verschillende dice doen. Ik heb in het begin van de verpakking. De verpakking zit even snel dat ik het foto zien welke dice het had. Dus ik ga een Blue Eyes Alternative dice. En dus die Tiger dice die krijg je hier. Ik zal zelf even de promo channel en dan geef ik de packs. Het zijn wel extra dikke packs trouwens. Je zit per pack 18 kaarten in. En ik ben 12 packs per doos. Volgens mij 3 ultra's, geen secrets, alleen de promo en secret. Dit is de Blue Eyes Alternative dice, die is wit. Ik krijg hem al hier vast, dan wordt het zien. Nog 2 packs. En de Blue Eyes Abyss Dragon. Voor mij is dit serieus de duurste kaart in de hele set. De promo's is waar het geld ongeveer in zit. Hetzelfde als in de biro-achtige gebeuren. Voor mij een heel dikke Blue Eyes stapel. Ja, 3 Blue Eyes stapel. Ja, Blue Eyes is kaak. Ja, 3. Zie je zo'n die vind ik er wat van. Die ken ik gewoon op market. Dat interesseert me net. Zei ik zo op zich wel wat van het trainspel gaan willen. Op zich. Dit is de Blue Eyes dice. Die is wel echt super awesome by the way. Ben ik wat groter dan gewone dice. Dus dan ga ik in ieder geval wel wat dice. Nou ja, 12 van dit soort packs dus per box. En de derde promo is een Harpy Perfumer. Van mij ga ik echt serieus alle goede promo's spoelt. Ik let ze lekker in de seal. Ik weet net dat ik iets daarvan ik houden wil. Ooit dit op market. Ik denk dat het mij deze promo wel haast uit ken je. Qua wat ik er al jong ga, zo duwen weer de box en ik net. En geven we kaartjes in. Hebben ze extra's. Voor wat mijn kanaal goed volgt, weet al dat ik een decklist ga maken van hebben ze extra's. En dan zet ik die extra's tussen. Ik zou op zich nog worden hebben ze extra trapcard gaan willen. Dit binnen al je net zo bijzondere comments. Blue Eyes, daar hebben ze eigenlijk een fieldspel. Ga ik natuurlijk ook wel 3 van. Dat kan al je lekker in de comment. Super Trident Blast, geen idee, iets anime's. Crossroads Dragon is de eerste ultra van me. Dit vet goede kaart, maar die kost me fuck omdat er onderwaardeerd wordt. En je vindt een map te gaan, zeker weten. Wat de hel is dit? Cyber Eternity Dragon. Een Cyber Dragon en 2 Machines Monsters. Super poly ding? I don't know. Ziet wel cool uit. En de andere ultra is Blue Rose Dragon. Dat is een poep ultra. En dan geven we even terug comments en over waar het interesseert. Wat Plant, Stuff, Black Garden, Harpy kaarten hier en daar. En nog een paar Lunalight kaarten. Misschien dat Danny daar belang bij gaat dat er zijn Lunalight spel een keer compleet kan maken. Ik geef gewoon al je straight up in de commentbak. Val me binnen de echt waardevolle trainkaarten. Ik verzeker het promo, zoals die Leap die ik zie. Zij Dragon Seeker in common, heel apart om in common te zien trouwens. Blackbird Close, we net spelen. En Harpy, Cyper, Angel, ding. Chaos Form in common. Ik denk hier om te zien trouwens. Nog een Cyberkaart, nog een Cybernetic Revolution Trapkaart. Dit is een Ultra, maar PS letters, ik weet niet of ik het goed zien kan. Dit is een Red Rose Dragon. Ik ben net zo blij met die Ultra Rose Dragons. Die hadden een blauw letter de Galaxy Eyes Photon Dragon. Ik weet niet dat hij wat burg is, maar hij ziet er echt awesome uit. En de laatste is een ultra rare Blue Eyes White Dragon met de gewone gouden letters. Deze met blauwe letters is volgens mij een woordburg, want er zijn de meesten die zitten daar op de water in Blue Eyes met blauwe letters te hebben, dat snap ik op zich wel. Deze is gewoon de standaard Ultra Blue Eyes.
Zo net een pil worden wezen. We beginnen nog even het door de comments en wat zij bereid zijn, wat plans stuff waarschijnlijk. Harpy Lady, Quad, nobody really cares. Hier zit ik totaal geen waarde in die heel comments in die boxen net. Het is letterlijk de ultra's en dan specifiek bepaald letter de ultra's binnen het US, zoals blauwe Blue Eyes, groene Blue Eyes, als ik groene letter krijg ik als dan net een fuck. De creature swapper voor Aberzactors, grappig kaartje, Mausoleum of White, Cyberding, Priestess en Stien. Ik zie letterlijk in de camera wat ik voel. Foto Fancy, dit is van mij nog een knappe print, van mij wie die eerst nog in ultra. Foto Orbital zit ik in deze set, maar dat is van mij ik een promo. Black Rose Moonlight Dragon. Dit is eigenlijk nog wel een goed kaartje met de map te gaan. Deze wie nog vrij duur voor me hier die maar in je print uit Shining Victories. En het is generic nog zo'n Crossroads Dragon. Deze die had PS letters. Dus ik kan hier mijn green en hier mijn PS letters. En Blue Eyes Spirit Dragon. Een gewone ultra. Volgens mij zie je ik in Shining Victories en hier die ik nog net een reprint. Gewoon misschien zit daar nog enige value hoor. Verwacht je net al te vol heb, we hebben wat Harpy kaarten. Harpy kaarten hierin kan een conductor voor Harpy's, grappig. Maar die Harpy kaarten is ik het geval van echte dure kaarten die soort Harpy deck hamma's, die binnen voor hyper engine, maar dat binnen gewoon de secrets. De secret promo's, dus die deck hier, die perfumer. En volgens mij is die Oracle, dat is een ultra, die is ik nog in deze set. Maar je hebt sure wel hoeveel ultra's erin zit. Common Dragon Spirit of White. Van wie zit het wordt Eyes Blue hier in, dus ik nog een redelijk dure kaart. Ja, ik had wel Blue Eyes. Dit is de, en we zeggen de trapkaart, daar moet ik nog hier van had, dus daar ben ik op zich nog wel content mee. Cyber Dragon Nachtster, met green letters. Je zit er eigenlijk best wel stoer uit met green letters, not gonna lie. Oké, dus elke ultra is in 2 rare die uitkwam, green, blauw en gewoon de gouden, normale ultra. Dit is nog een redelijk nieuwe kaartje voordat het deze print kwam, want Cyber Dragon Hyperfire nog. Nog een keer die Cyber Dragon, dit keer maar PS letters, ziet er wel super chill uit op een fusion kaart. Ze gewoon net vol door. En een Harpy Pad Dragon in ultra, die ziet er op zich nog wel heel stoer uit. Dat is wel leuk om te gaan. Oors is dat natuurlijk net een kulwurg, maar je ziet er wel baas uit. In ieder geval in het mooie lietse mapje. Voor de rest hebben we nog wat commons, die bouncen er weer een beetje terugheen. Wat Ludolite kaarten. Shout out to Danny. Danny, als dit is bedankt als dit is. Ik waardeer mijn subscribers. Die 4 man die al die nieuwe WhatsApp groep zetten. Ik ben eigenlijk nog wel benieuwd wat er in de World Super Pack zit. Veel goed om even wat gewoon het janky op te krijgen waar je net volle verwachting van tevoren al. Oh ja, zie ik wat Blackwing kaarten hierin. Die Blackwing Summon de Poison Wind is hier geen reaper. Dus ga ik om enkel voor die een tientje terug. En die prijs is ik redelijk inzaken nou. Blue Eyes Twin Burst met de blauwe letters. Super chill. Ik denk dat meestal deze dan hebben wij met de PS letters zo'n ham dat Fusion is. Maar I don't know, want ja, Blue Eyes met blauwe letters is natuurlijk wel een ding. Deze is super chill. Blue Eyes Chaos Max met PS letters. Waarom had ik geen blauwe letters? Ja, weer een krijg de verkeerde, I guess. Een mooi kaartje, though. Goed kaartje. En nog een Cyber Return die krijgen. De Treadle. Dit is een gewone ultra. Dus even zien, we hadden een gewone ultra, een PS en de blauwe. Dus die hadden alle 2 die voor Cyber Return die krijgen. Might as well. Commons, Lunalight Fusion. Ja, 3. Nou, light. Kost het echt net een stuk meer als nou Lunalight kan play volgens mij. Het is zo hard, er zit nog een enkele kaart tussen die hogere red die is en trains bijvoorbeeld ik, maar dat is net het geval bij Lunalight. Van wie is met Blue Eyes ik nog een enkele kaart die ik nou hogere red ben. Nog een keer die hebben eigenlijk dat trap, dat is prima. Dit is de laatste pack al by the way, en dan geven we de World Superstars dan. Al even Blue Eyes, wat ik nou mee spelen. Die Eyes of Blue Stuff, Wild Hope, even zien. Die is cool, de Ultimate Creature of Destruction. Dit is een rarity bumper. De eerste keer die uitkwam weer dit volgens mij een dikke common. En dit is de ultra met blauwe letters. Ik zoek altijd spel op ziekje maar, ja, met blauwe letters zijn dat meestal echt daadwerkelijk zo bot aan ziekje ben en hij volledig blauw Blue Eyes deck. Ik kan het niet vaststellen. Dit is in ieder geval wel een goed kaartje deze. Super Express Bullet Train, de eerste trainkaart.
peesletters. Ja, whatever. Misschien nog iets warrig omdat, hier, Sage with Eyes of Blue. In de gewone Ultra Rarity. Dit is van mij van de andere Ultra's, die is nog gekregen in deze box. Dit zijn de oorletterde versies hiervan, omdat hij een een Ultra had in Shiny Victories, is die op €15 loog. En hier een Secret in 1 of 10 over die kaas dat ik dit vertel. Maar in ieder geval, ja. Harpy stuff, zo'n normaliter. Laatste keer die ik nog even, nog een trainkaart. De eerste common trainkaart die ik zie. Dus weinig trains, dat wie hem. Dus we gaan naar de World Superstars. Uit die boxen hebben we dit als dikke stapel Diamonds. Ik ga al je straight into de bak en een hele hoek met ultra's. Ik zal straks even een heel snelle sorteer doen en dan zie ik even sneller dat we wel hier. We beginnen eerst de World Superstars dan. 5 kaarten per pack. Ik hoop hier die een van die twee zie uit de heen. Die Legendary Dragon of White of zo. Die kaarten die is net broeken mij in doel. Dat ben die. Holy shit. Wel. Dat is een nieuwe kaartje. Ik heel eerlijk wist net meer dat is hier. Secret Galaxy Soldier super chill. Cash, I guess. Want die had net een reprint gewoon in deze boxen. Dus dat is super chill. Ik ga geen idee wat dit is. Humming Gin of the Gin. Geen idee. Super. Go Goliath. Go. Wel die Gaga kaarten of zo. En als laatste hebben we een Photon Stream of Destruction. Van waar Duel Links speelt. Deze die zit nou in Duel Links. En die rijdt aas. Het eerste wat het doet is een banish, maar dat is in zo'n game best wel heel erg goed. Galaxy Soldier, dus de secret gewoon voor en in de pack. Dus door de secret nou even achter staat, dan hebben we iets van sneakiness. Oh, shit net in maar nee. Kabuki Dragon, geen even die door. Ziet er trouwens wel cool uit. Zal wel net goed wezen, maar in die case. En JP, een dikke Humpty Grumpty. JP, you cannot deny, doe je er zo uit. No way dat JP dit zien, dus dat kan ik gewoon roken. Spiritual Whisper. Wel een super chill kaart, ik nog nooit die others zien. Once per turn, this card cannot be destroyed by battle. When this card is pendulum summoned, you can add a ritual monster or ritual spell card from deck to hand. Pendulum rituals had nooit een ding geweest, I guess. Dan gaan we nog een Mega Phantom Beast jacket doen. En dan geven we zien wat de secret is. Dus ik denk niet wat het is. Earthbound Event. Secret. Galaxy Soldier be better. If this card is sent from deck to graveyard, target one card in either player's graveyard, shuffle it into the deck. Also, neither player can send cards from the deck to the graveyard for the rest of the turn. For the rest of the turn, maar dit is een continuous spel. Dus het is in je eigen beurt dat in zijn ander geen kaart naar het graaf kan sturen. Hoop-die-doo, Basil. Ja, dat doet echt niks. Maar hij triggert ik in het tegenstanders in beurt. Dus als het in tegenstanders in beurt een kaart van die deck naar het graaf kan sturen, dus BA, I guess, I don't know, werk het net met spels. I don't know, is dit die speel zo wordt. Dit is echt kaak. Oké, poep secret. Maar een Galaxy Soldier. Omdat ik dit aan het filmen ben op de telefoon, kan ik helaas nog even net een prijscheck doen, dus dat doe ik aan straks nog even. Dit is in ieder geval een hele bak commons uit Base-up en het oorspul. Dus ik ga ervan uit dat het niks kost. Die hadden in een Galaxy Soldier. Ik denk dat dit de kaart is wat er alles aan uit kan of zo. Volgens mij is dit echt richting de 15-20 euro, de Secret Rare. Dus die gaat aan in de sleeve en tussen die hem hebben we erop market. Bingo Machine Go is een search kaart. En ik ben altijd duwen had in een oren print. Dus ik neem aan dat die ik nog een paar euro is. Blue Eyes Abyss Dragon is volgens mij de kaart die Blue Eyes neerkring had. Die ze er nog net gewoon hadden. Als dat net het geval is. Ja, dat is voor het geval. Ik lees het fact even snel. Het effect is super bonkers. De Secret Poly, de Secret Ritual spells. Dit werkt in elke variant van Blue Eyes. Die is nog een paar euro. Ja, wie had wel Blue Eyes? Wat had ze maar Blue Eyes erin? En Harpy Perfumer. Dan geven we even super snel door de ultras heen. In Sage with Eyes of Blue. 4 euro. Laten we zeggen 4 euro. Black Rose Moonlight net een kul. Bullet Train net een kul. Ultimate Creature, maybe een euro. Al die Cyber Eternity Dragon als ik trein van had zijn niks willen wijzen. Blue Eyes Chaos Max mega volle print ik niks wijzen. Deze misschien. Harpy Dragon locatie, nog een Eternity Dragon.
nachter. Ik denk dat die dingen van de ultras is die het nou wel Jildburg is. Geen idee. Ik ga later nog wel even opzoeken en ik deel nog wel even op de WhatsApp groep wat nou daadwerkelijk de value op market wie. Blue Eyes Spirit Dragon. 2 van die crossroad dingen. De gewone Blue Eyes. Die Galaxy Eyes Photon Dragon waarvan ik verwachtte dat die misschien nog wel iets wordt wie. Want fanboys of zo, I don't know. Red en Blue Rose Dragon. En nou ja, nog 2 van dit spel. Dit weer een pijsje, we hadden lekker rap dingen. Denk ik 15 minuten. Nou, valt me naar mij. Als het is nou wat ik al je kaart hier. Nou ja, dus dit al je de 2 Amazon's Baby Tiger, omdat ik zo leuk vond. Kijk, speel die in baby er komen, maar voor de rest is die echt nergens playable in. Misschien dat die ooit nog playable wordt. En dus nog de 2 dice. Maar de Blue Eyes dice. Nee, 2? Blue Eyes dice? Dit kan net? Oké, dit kan net. Dit weer dan pijsje. Bedankt voor het zien. Like, subscribe. Om vaker 2 jaar wollen. Huh? Ja, dat ga je in de vierde. Dus om vaker 2 jaar wollen. Huh? Of jaren wollen. Huh? Je kan dit beter doen. Dus aan pijsjes in plaats van meer lopen. Nou ja, en ik zie je hem volgende keer wel bij Homo Hard Michael. Later en zo.